Goeiedag iedereen, welkom terug hier in Vogelwaarde. Nu is het even de namiddag na 14 uur. Dus ik ga nu de richting van Henksdijk. Dus Henksdijk op 2 kilometer afstand hier van Vogelwaarde via de Vogelweg. Ja, u ziet nu wel wat het verkeer die op gang is gekomen. Dus hier de Vogelweg, ook natuurlijk het fietspad ernaast. Hier kan je ook dus de mooie fietstochten maken richting Westerschelde. En hier al de camping De Vogel in beeld. Maar ook opnieuw deze rust, de rust hier. Natuurlijk wel wat voertuigen, meer bepaald richting Hulst. Zo, ik werk via observatiepunten, dus altijd goed de drone in zicht, verplaats ik me ook en zet ik dan de vlucht via montage in één geheel. Ja, het verkeer van de Vogelweg komt van Henksdijk natuurlijk, maar ook wel van Kloosterzande. En ook lokaal hier het verkeer uit Vogelwaarde deze richting op. Zo, het tweede gedeelte hier van de camping in beeld. Dan de Natura 2000 locatie, dus meer bepaald het water, had ik ook al vroeger uitleg gegeven, mag men niet overvliegen. Ja, de fiets zou meer in gebruik kunnen zijn hier. Als je eigenlijk ziet de mooie fietspad, maar bon, vele mensen blijven nog altijd tot gebruik van de auto, zelf voor korte afstanden. Zo, locatie camping De Vogel. De hoofdlocatie hier, bijzonder groot. Ja, aan de linkerkant hier ook wel nog even om op te noemen, heb je ook de boerderijcamping Oude Haven. Had ik ook al in de tijd even getoond. Is niet zo groot zoals camping De Vogel, maar ook wel best aangenaam. En daar heb je ook een verkoopspunt op straat. Meer bepaald daar rechts. Zo'n hokje ook om zaken te kopen, eieren, uien, via een automaat. Dus ook de zelfbediening. Zo, hier heb ik even natuurlijk het geluid van de Vogelweg. Dus er is beweging. Dan hier de bezoekersparking van camping De Vogel. Ja, rustiger in deze periode. En dan hier de hoofdingang. Ja, dan terug die enorme omvang van die camping. Die niet te onderschatten, is wel echt bijzonder groot. Met aansluiting dus van Henksdijk. Dorp als je wilt, niet te groot, hier even in beeld. En zo kan je verder de baan op. Ja, het autoverkeer begint hier recht op gang te komen. De baan op dus naar Kloosterzande, naar Walzoorden. Zo eerst en vooral hier een zicht op de Westerschelde. Dus ja, meer bepaald dan verder de locatie van Kloosterzande.
hier heb je al een mooi beeld. Kan je natuurlijk ook vanuit de vogelwaarde uit de lucht bij mooi weer zien. is ook wel interessant, opnieuw de wandelroutes daar, de mogelijkheid ook om te fietsen van Walshoorde naar Terneuzen via de Zeedijk. Terug hier een zicht over Henksdijk en terug hier de camping. Zo ook wel interessant vanuit verschillende hoeken. En terug hier de hoofdentree. Ja, ook al verschillende droomvluchten hier gemaakt in de voorbije jaren, ook luchtfoto's. Natuurlijk dan wel in periodes van de zomer of ervoor, bij helder weer, maar bon. Het blijft natuurlijk wel altijd interessant even de beelden te tonen over verschillende periodes. Hè. Ja, ik zie toch wel veel verkeer die eraan komt nu. Dus toch wel een druk punt. Naar lange, dat het iets later is in de namiddag. Er is toch al een volle parking ook. Het is ook een magnifieke cafetariazaal dat je daar hebt, bijzonder groot. En ook wel ja, de omgeving opnieuw. Is ook wel rustgevend. Hè? Ik zeg, je hoort niets van de weg. Hier ben ik natuurlijk wel even aan de lokale route. Ik ga ook nog even de vogel in beeld brengen. De markering is ook wel recent vernieuwd. Dus hier duidelijk de markering de vogel. Ja, en daar ook de locatie van de receptie natuurlijk. Hè. Terug een zicht hier op de Oude Haven. Camping Oude Haven meer bepaald. En dan ja, de andere zicht hier op Vogelwaarde vanuit deze hoek.
Zo, en tijd voor de terugvlucht. Bon, nu heb je wel terug een mooie temperatuur, als je wilt, zachte temperatuur om te wandelen en te fietsen. Hè. Terug hier, het mooie gebied hier van de Natura 2000, even in beeld. Ja, en een camping zie je ook wel in gebruik het volledige jaar. Hè. Met vaste staanplaatsen natuurlijk, dan wel ja, de andere... vanaf de zomer meer. Opnieuw hier een zicht op Vogelwaard. Ik vind dat ook wel nog even leuk. Hier aan het middelpunt, als je wilt. De ene kant dus Vogelwaard, de andere kant Hengsdijk. 2 kilometer afstand. Maar vlot bereikbaar met de fiets, met de auto natuurlijk. Zo, deze video over Camping de Vogel zal ik hier eindigen. Vond ik ook nog even leuk om in beeld te brengen. Dus wat dit betreft, de korte vlucht hier, was het ook wel nog even interessant. Met het lawaai hier van de voertuigen die langskomen. Zo, tot de volgende, tot een nieuwe vlucht hier in de regio.